Welkom bij jouw yogales. Yoga brengt je lichaam en je geest in balans. De oefeningen, die we ook asana's noemen, vereisen jouw kracht, flexibiliteit, jouw gevoel voor evenwicht en je spieruithoudingsvermogen. Je zult je daarna sterker, bewegelijker en vooral evenwichtiger voelen. Ga in kleermakerszit zitten en doe je ogen dicht. We zullen zo samen een mantra zingen. Om Namah Shiva. Het is heel gemakkelijk. Zing maar mee. Adem diep in. Om Namah Shiva. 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 Laat het gezang op je inwerken en doe langzaam je ogen open. In de volgende oefening openen we ons naar beide zijden toe. Blijf in kleermakerszit zitten. Buig je bovenlichaam langzaam naar rechts en zet je ellebogen onder je schouders neer. Je linkerarm eerst omhoog trekken en pas dan naar je rechterzijde. Je kijkt naar je handpalmen. Het is belangrijk dat je hierbij je zitbeen helemaal op de grond laat. Je adem stroomt door je neus in en weer uit. Blijf een poosje in deze positie. Kom bij de volgende keer inademen weer terug naar het midden. Nu de andere kant. Zet je linker elleboog onder je schouder en strek naar links. Je rechterarm rekt naar links en je kijkt omhoog naar je handpalm.
Blijf een poosje in deze strekking. Kom bij de volgende keer inademen weer terug naar het midden. De kleine draaizit. Leg je linkerhand op je rechterknie. Leg je rechterhand op de grond achter je rug. Je kijkt naar achteren. Je rug is gedraaid als een spiraal die de lucht ingaat. Om ervoor te zorgen dat je niet krom trekt, kun je je voorstellen dat je wat op je hoofd hebt. Open je hart en laat je adem als vanzelf stromen. Kom bij de volgende keer inademen terug naar het midden. Ontspan je rug. En draai naar links. Je rechterhand ligt op je linkerknie en je linkerhand is op de grond achter je rug. Je kijkt naar achteren. Laat je adem stromen. Kom bij de volgende keer inademen weer naar het midden. Vervolgens draaien we met ons hoofd. Eerst draaien we naar rechts. Terug naar het midden. En naar links. Naar het midden. Naar boven. Je schouders blijven beneden. En naar beneden. En kijk weer naar voren. Nu de schouders. Adem in en trek je schouders daarbij omhoog naar je oren. Adem uit en laat ze weer vallen. En nog een keer inademen, omhoog. Uitademen, naar beneden. Inademen en uitademen. De vlinder. Leg je voetzolen tegen elkaar aan en houd je voeten vast. Ga heen en weer met je benen en strek je rug. Je hart opent zich en je adem stroomt. De kat. Ga zitten als een kat op vier poten. Je armen zijn op schouderbreedte, je benen op heupbreedte neergezet. Deze positie heet viervoethouding. Adem uit
en maak je rug daarbij rond. Je hoofd hangt ontspannen naar beneden. Adem in en strek je rug naar beneden. Je kijkt naar boven. Adem uit, maak je rug rond. Je hoofd is ontspannen. Adem in, bekken omhoog en kijk naar boven. En nog een keer uitademen. En inademen. De hond. Ga op je voeten staan en strek je benen en armen langzaam uit. Strek je bekken omhoog, zodat je hielen niet meer de grond aanraken en laat je rug daarbij recht. Laat je hielen langzaam weer op de grond zakken. Armen en benen zijn nog steeds uitgestrekt. Verdeel je gewicht gelijkmatig over alle ledematen. Je adem stroomt rustig. Kijk nu tussen je handen en hup voorzichtig naar voren. Als je niet wilt huppen, kun je ook twee pasjes doen. Hand-voetpositie. Strek je been weer uit en laat je bovenlichaam ontspannen naar beneden hangen. Hoofd, nek en armen stromen als een waterval naar de grond. Je voeten en benen staan rotsvast. Je adem stroomt. Bij de volgende keer inademen richten we ons met rechte rug op en gaan onze armen via de zijkant naar boven, tot de handpalmen tegen elkaar aankomen. Bij het uitademen brengen we onze handen naar ons hart. De zonnegroet. Je kijkt rechtuit, je gewicht is gelijkmatig over je benen verdeeld. Bij het inademen breng je je armen weer via je zij omhoog tot je handpalmen elkaar aanraken. Je schouders blijven beneden. Bij het uitademen laat je ze via je zij naar de grond stromen als een waterval. Adem in. En zet je rechterbeen ver naar achteren. Leg je knie op de grond en strek daarbij je armen naar achteren. Handpalmen samen. Open je hart. Adem uit en ondersteun jezelf met je handen naast je linkervoet op de grond. Zet ook je linkervoet naar achteren. Je lichaam is gestrekt en stijf als een plank. Ga zacht op je knieën zitten. Trek je billen terug en leg je voorhoofd op de aarde. Laat alle lucht ontsnappen. Adem in, kijk tussen je handen en trek je als een slang naar voren. Richt je borstkas op zoals een cobra doet. Je ellebogen wijzen naar achteren, je kijkt recht vooruit. Adem uit, druk je handpalmen daarbij op de aarde, zet je voeten neer en strek je armen en benen uit, zodat je bekken omhoog gaat. De hondpositie. Adem in en zet je rechtervoet tussen je handen neer. Je armen gaan via voor naar boven en rekken naar achteren. Je handpalmen raken elkaar aan. Open je hart. Adem uit, breng je handen terug op de grond en zet je linkervoet naast je rechtervoet.
Je nek is ontspannen. Adem in en strek je armen langs je zij omhoog. Handpalmen samen. Adem uit en breng je handen naar je hart. Adem in en breng je armen omhoog. Je schouders blijven ontspannen. Adem uit en laat je handen als een waterval naar de grond stromen. Adem in en zet je linkerbeen naar achteren. Leg je knie op de grond en strek daarbij je armen naar achteren. Handpalmen samen. Adem uit. Handen op de grond en zet je rechtervoet naar achteren. Je lichaam is als een plank. Leg je knieën neer. Trek je billen terug en leg je voorhoofd op de aarde. Adem in en trek je als een slang naar voren. Kom omhoog als een cobra. Adem uit, druk je handpalmen daarbij op de aarde, zet je voeten neer en strek je armen en benen uit. De hondpositie. Adem in en zet je linkervoet tussen je handen neer. Je armen gaan weer omhoog en naar achteren. Je kijkt je handen na. Adem uit, breng je handen terug op de grond en zet je rechtervoet naar voren. Je nek is ontspannen. Adem in en strek je armen langs je zij omhoog. Handpalmen samen. Adem uit en breng je handen weer voor je hart. Adem rustig in en weer uit. Neem bij de volgende keer inademen je handen weer omhoog. Adem uit en laat je handen naar de grond stromen. Je nek blijft ontspannen. Adem in, neem je rechterbeen terug en leg hem op de grond. Handpalmen samen en trek je armen naar achteren. Open je hart. Adem rustig en ontspannen verder. Adem uit en leg je handen naast je linkervoet. Zet je linkervoet naar achteren en maak jezelf stijf als een plank. Kom zacht op je knieën en billen terug. Laat alle lucht ontsnappen. Adem in. Kijk tussen je handen en trek je als een slang naar voren. Richt je borst omhoog. Let erop dat je schouders beneden zijn. Adem uit. Druk je van de aarde af en strek je armen en benen uit. Je nek is ontspannen. Adem in en zet je rechtervoet tussen je handen neer. Je armen gaan omhoog en naar achteren. Open je hart. Adem uit, breng je handen terug op de grond en zet je linkervoet naar voren naast de rechter. Laat je armen, hoofd en nek losjes naar beneden hangen. Adem in, armen omhoog. Adem uit en breng je handen voor je hart. En nog een keer naar voren. Adem in en breng je armen omhoog. Adem uit. Je armen stromen naar de grond.
Adem in, neem je linkerbeen terug, leg je knie neer en trek je armen naar achteren. Adem uit, handen op de grond en doe je rechtervoet naar achteren. De plank. Trek je achterste op je hielen en leg je voorhoofd op de aarde. Adem in en trek je als een slang naar voren. Adem uit en strek je armen en je benen door in de hondpositie. Adem in, zet je linkervoet tussen je handen en strek je armen naar boven. Je kijkt naar voren. Adem uit, leg je handen op de grond en zet je rechtervoet naast je linkervoet. Adem in, strek je armen zijdelings omhoog. Adem uit en breng je handen naar je hart. De boom. Je staat stevig op de aarde. Je rug en je nek zijn recht. Trek je linkervoet naast je rechterbeen omhoog en laat hem op je knie steunen. Groei als een boom de lucht in. Breng je handen boven je hoofd. Je linkerknie wijst naar buiten, je bekken is recht en je schouders zijn naar beneden. Kom nu bij het uitademen langzaam weer terug in stand. Eerst je armen, dan je benen. En nu je andere zij. Trek je rechtervoet langs je linkerbeen omhoog naar je knie. Je rug is recht, je kijkt naar voren. Breng nu je handen boven je hoofd als een groeiende boom en laat je adem stromen. Kom nu bij de volgende keer uitademen langzaam weer terug in positie. De driehoek. Doe met links een grote stap naar achteren en open je naar links. Je linkerhiel staat in een lijn met je rechtervoet. Adem in, open je armen naar de zijkant en rek naar rechts. Adem uit, rek met je rechterhand naar beneden naar je voet. Adem in en kijk naar je linkerhand. Adem rustig en gelijkmatig door je neus in en uit. Kijk nu naar je rechtervoet en richt je bij de volgende keer inademen weer op. De andere kant. Draai je rechtervoet naar voren en je linkervoet naar de zijkant. Rek je bovenlichaam bij de volgende keer inademen naar links. Adem uit en rek je naar beneden naar je voet. Adem in en kijk naar je rechterhand.
Je adem stroomt rustig en gelijkmatig door je neus verder. Je benen zijn gestrekt. Blijf eventjes in deze rekpositie. Kijk nu naar je voet en kom bij de volgende keer inademen weer omhoog in positie. De krijger met pijl en boog. Je armen wijzen naar voren. Je duimen en wijsvinger raken elkaar aan alsof er een draad tussenin van rechts naar links loopt. Doe met links een grote pas terug, zodat je linkerhiel weer een lijn vormt met je rechtervoet. Trek de draad met je rechterhand naar achteren. Je armen zijn op schouderhoogte. Het voorste been is gebogen, het achterste is gestrekt. Kijk rechtuit in de verte, alsof je heel ver achter de sterren kunt kijken. Kom bij de volgende keer uitademen terug in positie. Je armen wijzen weer naar voren. Maak nu met rechts een grote pas terug. Je rechterhiel en je linkervoet vormen een lijn. Trek de draad met je linkerhand naar achteren. Je armen blijven op gelijke hoogte als je schouders. Je kijkt rechtuit. Je voorste been is gebogen, het achterste is gestrekt. Kom bij de volgende keer uitademen weer terug in de basispositie. Strek je armen omhoog. Breng ze naar beneden als vleugels. En vouw dan je handen achter je rug. Zet je voeten iets verder uit elkaar. Adem in, strek je naar boven. Adem uit en strek je naar voren. Rek je armen boven je hoofd. Je armen en benen zijn gestrekt. Je nek is ontspannen. Laat je gewicht in de aarde zakken. Adem diep en rustig verder. Blijf eventjes in deze positie. De berg. Laat je vingers los en ga langzaam op je hurken zitten. Breng je handen voor je hart samen en sluit je ogen. Stel je voor dat je een grote berg bent. Luister naar je adem. Hoe zacht hij in- en uitstroomt. Balans. Open je ogen weer en ga voorzichtig op de aarde zitten. Neem je voeten in je handen en probeer je alleen met je zitbeen op je plaats te houden. Strek je hart in de hoogte en houd de spanning in je buik en benen. Probeer niet om te vallen.
Rol nu een paar keer op je rug en weer terug, alsof je een schuitje bent. Als je de volgende oefening al een paar keer hebt gedaan, probeer dan gelijk van hieruit in de schouderstand te komen. Zo niet, kijk dan eerst naar de volgende oefening voordat je deze doet. De schouderstand. Strek je benen en dan je bovenlichaam als een vlam de lucht in. Ondersteun je bovenrug met je handen en richt je nog verder op. Tot alleen nog je schouders, je nek en je hoofd op de aarde liggen. De volgende keer kun je proberen met een vaart in de schouderstand te komen. De ploeg. We gaan direct naar de volgende oefening. Doe je benen langzaam boven je hoofd, totdat je tenen de grond aanraken. Als je wilt, kun je je armen nu ontspannen op de grond leggen. Blijf een poosje in deze positie. Je adem stroomt rustig door je neus in en weer uit. Rol nu langzaam, wervel voor wervel, met gestrekte benen terug op de aarde. Gun jezelf tijd. Blijf eventjes liggen en laat de oefening op je inwerken. De brug. Zet je voeten op heupbreedte dicht bij je billen en je handen schouderbreed naast je hoofd. Rol met je bekken naar boven, druk je handen in de aarde en strek je borstkas de lucht in alsof je een brug bent. Je nek hangt ontspannen naar beneden. Voel hoe je lichaam naar voren opent. Kom nu heel langzaam weer terug. Leg eerst je schouders op dezelfde plaats en rol dan wervel voor wervel terug op de grond. Ontspan je armen. Je benen. En laat het nog een keer op je inwerken. En nog een keer. Zet je benen neer. En je armen. Rol je bekken langzaam omhoog. Strek je borstkas en laat je nek ontspannen hangen. Probeer je armen helemaal uit te strekken. Kom nu langzaam weer terug op de aarde. Wees heel voorzichtig bij het afrollen. En laat
laat het nog een keer op je inwerken. We zijn nu aan het einde van je yogales aangekomen en gaan over tot een langere ontspanningsfase. Pak je benen vast voor je lichaam en rol heel zacht van links naar rechts, heen en weer. Leg je armen en benen nu zacht op de grond en voel hoe je rug in de aarde zakt. Hef je rechterbeen iets boven de grond en span al je spieren stevig aan. Bij de volgende keer uitademen, leg je je been voorzichtig neer en ontspan je hem weer. Nu het linkerbeen. Hef hem iets omhoog en span je spieren aan. Laat hem bij de volgende keer uitademen langzaam weer naar de grond zakken. Ontspan je been. Hef je armen iets omhoog en bal je handen tot vuisten. Je armen zijn helemaal gestrekt. Ontspan je armen weer en blijf een poosje zo liggen. Richt nu je aandacht op je bekken. En strek het de lucht in. Steun hiervoor op je hielen en laat je benen gestrekt. Laat je lichaam bij de volgende keer uitademen langzaam weer op de grond zakken. Voel hoe zwaar het op de aarde ligt.
Voel heel bewust je voor- en achterkant. Strek nu je borst en je schouders naar boven. Open je ribben en je hart. Laat je bovenlichaam bij de volgende keer uitademen zacht terugzakken. Je lichaam voelt zwaar en ontspannen aan. Draai je hoofd nu langzaam naar de zijkant. En naar de andere kant. En naar het midden. En span alle gezichtsspieren aan, alsof je in een zure citroen bijt. En laat de spanning weer los. Blijf eventjes zo liggen. Je lichaam is nu tot in de kleinste spier ontspannen en slaapt diep. Alleen jijzelf blijft wakker. Maak je lichaam langzaam weer wakker. Beweeg je tenen en je vingers, je voeten en je handen, je hoofd, benen en armen. Strek alles uit en maak elke afzonderlijke cel wakker. Draai je zachtjes op je zij. En kom langzaam in kleermakerszit.
Leg je handen op je knieën. Je handpalmen zijn open. Sluit je ogen en adem rustig in en uit. Tot slot zingen we nog 3 keer samen het mantra Om. Het is heel gemakkelijk. Zing gewoon mee. Diep inademen. Shanti, Shanti.